Goeiedag kijkers en luisteraars. Ja, u ziet hem in beeld. Siki Bix Bix van de NDP, Bix van Street Media. Oké, de afgelopen dagen zijn er een aantal ontwikkelingen. Ontwikkelingen die mensen verbazen in verband met het overlijden van de gewezen president Chandrika Prasad Santokhi. En natuurlijk zijn we in de stad bij Bix om te vragen van hoe vindt hij dat de mensen erop hebben gereageerd, met name wat we hebben gezien, cadentie en recentelijk ook Brunswijk. Wat is jouw mening daarover? Kijkers van Cultuur TV zal ik even groeten binnen buitenland, nationaal internationaal. Kijk, bepaalde zaken moeten ze hun verloop nog nemen. Reden waarom de persoon is nog niet begraven, rekening houden met de nabestaanden. Ja toch? Als mensen rekening houden met de nabestaanden. Ja toch? Maar zaken, we komen terug in de pers. Sowieso, tenminste ik. Wat ik ben bezig nu zaken te vergelijken. Ja toch? Kijken wat is. Hoe wij toen zijn omgegaan met de president Bouterse, gewezen president, nu Welen. Ja toch? Hoe zaken zich hebben voltrokken. En nu, zie je, dan moeten we toch eigenlijk de pluspunt geven weer aan een, moet ik zeggen, nou, een bepaalde ras of een bepaalde ideologie. Dat wij respectvolle mensen zijn en we gaan ook netjes om met ook het leed van anderen. Ja toch? Ja. Maar we moeten één ding niet uit het oog verliezen, dat is de realiteit. Ja toch? Hoe is men omgegaan toen? En hoe gaan wij nu om, zelf Bix? U weet, ik was een, hoe moet ik het zeggen? Ik was altijd fel tegen de Welen nu, Santokhi, meneer Santokhi. Ja toch? Maar als mens, dan heb je toch wel, hoe moet ik het zeggen? Als mens doet het je toch wat dat hij is hier gegaan. Kijk, wanneer je met de feiten op de nieuws wordt gedrukt. Bijvoorbeeld als je een foto van hem ziet werkelijk, hoe ze hem hebben opgebaard of zo, zie je? Ja toch? Dan doet het, shockt het je wel. Recentelijk cadentie zie ik weliswaar als toneelspeler. Is mijn ding, Isabito. Maar cadentie boy, ja, maar barwa badrape boy. A shock me to ere, even ere. Maar we gaan hem denk je toe zien. Look, if Santokhi bij lobby, abe lobby. Hij hoeft niet van mij te houden. Hij hoeft het ook niet, het is nu het verleden. Toch? Maar altijd nu bevolgen, man. Ja toch, omdat ik sap van man bedenken, dus had ik altijd mijn kritiek over die man. Maar dat wil niet zeggen dat ik de persoon haat als persoon. Ja toch, want men moet geen verwarring tussen dat brengen. Maar wat ik wil zeggen, cadentie, we gaan in Santokhi also. Ja toch? En you know, we gaan in Santokhi also if amano loop you. Zijn groep is klein, dan you, le blaga boy, die mag wakijna maar also die na maar kuru, ja maar dit samen. Is wel een hele grote eer die je hebt cadentie. Isabito, dus je hebt een bara disi. Dus eigenlijk kan we gaan review. Minafu, minomanto, maar je bent moest bara disi. Reden waarom ik wil op je in je model. Isabito, hij mag jou. En het staat ook een keer change dat you, en maak die uit van maken dat je bara disi cadentie. Hij roko basha. En waar ik nu wil zeggen als mens, volg ik de Santokhi altijd. Omdat ik weet dat Santokhi listig was. Ja toch? Maar nu zie je eigenlijk wie eigenlijk de juiste mensen zijn die dicht bij hem waren. Ja toch? Kijk, ik had eens gehuild. Meneer Brunswijk ook. Maar meneer Brunswijk, ik wil het niet gaan schuiven onder dingen. Maar ik kom terug erop. Is dat weet toch? Maar wanneer ik kom ik wel een beetje fel. Maar, ja. maar hoe komt dat kijk, het is niet om een vuurtje te stoken, maar hoe komt het dat toen de ex-president, ook gewezen president Bouterse, is overleden, men helemaal geen rekening heeft gehouden. Zijn doodsoorzaak stond in alle kranten. En op dit moment is iedereen zo voorzichtig. Ik bedoel, wat is het verschil? Het gaat om twee gewezen presidenten van Suriname. Nee, het is niet twee gewezen presidenten. Sommige mensen zijn, wij zijn honden, toch? Ze weten niet met ons om te gaan. Weliswaar ze ons hier daarbij zeggen, want na dit dan ga ik fel uitkomen. Ja toch? Want je moet kijken hoe ze met ons zijn omgegaan.
En kijk hoe ze met hunzelf omgaan. Dus dat betekent, jullie zijn meer hoger dan anderen toch? Hoogmoedige mensen. Mensen die denken dat ze geweldiger zijn dan mensen. Omdat Biga's haar cruise is. Biga's haar is cruise. Biga's haar is cruise, maar zijn verstand is niet cruise. Is niet hard, met andere woorden. Dus uno je gewoon behandeling, uno aan bebera, keel, staatsbegrafenis, om en sani. Maar wij omringen jullie altijd met liefde. Omdat we het zo hebben geleerd. Eigenlijk sla je mee de bek over, ik wil niet ingaan. Maar we hebben ze altijd behandeld. We zijn hier gekomen als slaaf. Ja toch? Als slaaf zijn we hier gekomen. Onze voorouders, broeder Lonja, hun zijn gekomen als immigrant. We hebben ze ontvangen met de liefde. Ja, dat je komt, we ontvangen je, want je kiest money, hè. We ontvangen je naar liefde, hè. Dan nu, uno, en straf, uno. Wij Suriname houden niet van. Mama Serena houdt niet van en gaat afrekenen met ze. Ik wil niet ingaan op bepaalde dingen. Ja, want ik word een beetje boos. En ik moest spelen hier, omdat ik dingen hier nuchter pak. En ik denk altijd, wat is wijsheid? Zie je? En nu, kijk wat ik behandel jullie. De voorgaande, look zo lang about dat. Jullie hebben het helemaal onprettig gemaakt. Respectloos. Longer dan een manjari. Door met soort verveersani. Ja toch? Boas drap, zo drap is zomaar uit het niets. Waren daar op MH, militair hospitaal. De plek waar ze gevangenis hebben gebouwd, denken dat de boten ze daarin zouden zetten. Dat was van de tandartsafdeling. Tandheelkunde. Waarom had je dan geen tandarts daar gebouwd? Of een tandartsgebouw? Of een poli daar gebouwd? Nou, een straf ook zo'n gebouw drapen, toch? Om te zien jullie inborst. Ja toch? Dus we behandelen netjes. Maar kijk nu. En daarom bewijzen wij jullie het tegendeel. Jullie mogen zeggen wat jullie willen. Van dan ga ik gewoon duidelijk zijn. Wat wij nu doen daar, dat de Condiaanse register getekend mag worden. Wij omarmen jullie weer met liefde. Toch? Dat hebben wij geleerd. Ook al hoe de mens tegen ons is, toch? Tegen ons is, toch blijkt het weer dat wij altijd jullie het tegendeel willen bewijzen. Dat het kan ook anders, het kan ook met liefde. Want if we gewoon zijn behandelen, zou dat boterse. Dan zou het geen makkie zijn, dan zouden jullie mond weer openmaken. Maar nu slijken jullie met de feit op jullie neus. Hoe oneerlijk jullie zijn geweest. Ja toch? Jullie waren goed oneerlijk en goed vernederend bezig. En dat is wat ze doen. Deze mensen vernederen je. Okay. Ze willen je altijd vernederen en denken dat ze het best zijn. Jullie zijn het best toch, maar jullie worden uitbetaald. Jullie zijn het best toch. Okay. Jullie zijn het best, maar hoe worden jullie uitbetaald? Omdat jullie niet goed bezig zijn, jullie hebben slechte inborst. Ja toch? En we bewijzen jullie weer dat wij weten te leven met jullie. Maar jullie willen niet samen leven met ons. We hebben jullie ontvangen hier in Suriname. Jullie waren immigranten. Toch? We zijn niet racistisch bezig. Jullie waren immigranten. We hebben jullie ontvangen met liefde. En nu wat jullie willen doen, jullie willen ons door vernederen. Wij zijn vernederd geworden door de witte man. Als slaaf. Ja toch? Dan willen jullie nu komen, we hebben jullie ontvangen. En jullie willen nu de baas spelen. Heer en meester. En dan willen jullie ons opnieuw vernederen. Het gaat jullie duur komen te staan. Het werkt niet. Het werkt niet. Maar rondom zijn overlijden wordt nu heel veel gespeculeerd, toch? En er is ook nog een soort speculatie van Cibrano met de nummer 16. Heb je het een beetje gevolgd? Maar Cibrano doet ingewikkeld. Nummer 16, wat houdt dat in? Ik weet niet. Ze praat gewoon met me. Oké. Wat bedoelt hij? Wat heeft de numerologie. No, wat is dat? Oké, nee, als je het niet kan volgen, dus ik kan hem niet peilen. Die man gaat te diep. Hij moet me bellen. Kijk, dit betekent dit. Ik heb Cibrano deze dagen niet gevolgd. Is ook mamati. Maar ik heb hem niet gevolgd. Maar weet je wat? Ik wil ze wel zeggen. Leren jullie leven met mensen. Stoppen jullie dit gedrag. Hoe verder? Kijk, die ouderen gaan. Kijk, die Brunswijk, die huilt. Voor het eerst heb ik hem zien huilen. Maar bro, kom hier, Ati. Waarvan ben ik dan bij vuil? Ik heb andere gedachten wanneer het gaat om hetgeen van meneer Santoki Weilen nu. Heb ik een andere denkwijze. Maar Brunswijk en bro, kom hier, Ati no. En mij kreeg toen dat meer vier zwakkie. Omdat dat brengt me altijd safu. Maar de man menen sem naar uno. Ze menen het niet met ons, maar wij menen het wel met hun. Willen jullie niet anders zijn? Tenminste, als je het niet wil opvatten, want je bent al in die pap, hoe je discrimineert.
Jullie zijn in die pap. Leer tenminste je kinderen, zodat zij beter kunnen gaan leven met onze kinderen. Zodat ze een betere Suriname kunnen hebben. Want je gaat straks dood als een egoïst. President Nuwelen, ex-president is Tom Nuwelen. We gaan niet zeggen, tegenwoordig doe, ga je niet te veel praten. Nee. Ja dan, maar waarom kunnen we niet iets beters nalaten? Oké, dus En deze heb ik big up als zoon van me, wel. Hoe heet hij ook alweer? Luciano. Luciano, no? Santoki, gecondoleerd. De nabestaanden gecondoleerd. Eigenlijk komt uit Bixi hart. En nu hebben we eigenlijk door de comments. Ja toch? Dat Bixi breed nu allemaal niet waar. Ja toch? Dat is mijn mattie. Maar alleen, hadden we andere denkwijzen en mijn beloera, maar ik me altijd dat ik vind het jouw punt. Ik nak je punt die zie. Ja toch? Maar na belop me, we zijn maar zeggen maar we soort Bix, we soort de tram, we soort Mo, we soort Ajay. Ja toch? Maar dat was leuk. Is dat beter toch? Maar je ziet dat een mens erger je niet. Ik play morgen dichtbij van huis van Bix. Want nu zie je wie huilt en wie niet. Maar, Wie echt vrienden waren en samen de man bij druk afvolgen. Ja toch, hey, vervelen jullie maar niet. hoe denk je Ja dat... toch, we gaan praten na dit. Ja, maar... Geen. Oké, maar hoe denk je dat het politiek speelveld nu eruit gaat zien? Het is best erger je niet, het politiek veld is nu open en het is nog niet klaar. Daarom zeg laat die meneer rustig gaan. Met de man beren, maar dat we komen bakken. Het is niet rustig, ze zijn nog niet klaar. Ze gaan elkaar nu vernietigen daar, binnen de VAP. Want kijk, waar er tranen zijn, is er altijd iets contra. Waar wordt gehuild, wordt er ook gelachen. Is een wegje, waar er gehuild wordt er ook gelachen. En ze zijn al bezig met schaken. Maar de beste schakel was Bouterse daarna. Nada. Hoor? Ja, het zie wat er gebeuren. Volg het spelletje daar in het veld. Het wordt vrij rommelig en drassig binnen de VAP. Oké, Bix, thank you wel voor je reactie. Orsie komt terug. Mens ergeren niet. Big speelt van ver. Maar nu zie je ze spelen. Mens ergeren niet. Heel dichtbij. Nu moet je kijken wie hulp voor wie. En wie samen ze koesteren. En geven elkaar sterkte toe. Ik wens jullie ook sterkte, Suriname. Oké, dank u wel. Mensen, dat heeft u mogen horen van Bix. We zijn nog steeds in de stad. Ik ben Natasha Conrad. Like, subscribe en share. Kulturu TV. Fijne dag. Dekio krabasi ano sheng Masa pemba ano sheng Begadoti ano sheng Na tampum fui ala Kleding moet niet mooi zijn op een hanger, maar goed voelen aan jou. Of je nu een pak zoekt voor je werk, iets casuals voor het weekend of een sportieve outfit voor elke dag. Bij het Broekenpaleis vind je meer dan broeken. Complete outfits in grote en lange maten. Met kwaliteit die gewoon lekker zit. Liever eerst rustig thuiskijken? In onze webshop vind je dezelfde keuze. Overzichtelijk, op maat en lengte. In de winkel helpen we je graag persoonlijk. Met eerlijk advies en zonder haast. Want niet jij moet de kleding passen. De kleding moet jou passen. Voel je welkom voor persoonlijk advies. De koffie staat klaar. Of shop op je gemak via hetbroekenpaleis.nl. Zylecare is natuurlijke selfcare, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen,
je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Zyla-Care is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Zyla-Care. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.zyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. www.kulturu.com for the generation them.